Dag lieve medebewoners van planeet Aarde. Zijn jullie nog een beetje fit? Een van de medebewoners van onze planeet zijn de pinguïns. Dus wij gaan een dansje doen en dat heet de Pinguïndans. Nu de handjes in de lucht en schudden met die billen. Handjes op de tenen en draaien in het rond. Handjes omhoog, handjes omlaag. En stampen met die voeten en spring, spring, spring. Nu handjes in de lucht en schudden met die billen. Handjes op de tenen en draaien in het rond. Handjes omhoog, handjes omlaag. Stampen met die voeten en spring, spring, spring. Ja, zoals jullie weten zijn de pinguïns heel sociale medebewoners van onze planeet. Zijn jullie dat ook? Nu allemaal achter elkaar gaan staan. Het is nu tijd voor de pinguïnloop. Ja, ja. Nu de handjes in de lucht en schudden met die billen. Handjes op de tenen en draaien in het rond. Handjes omhoog, handjes omlaag. En stampen met die voeten en spring, spring, spring. Nu handjes in de lucht en schudden met die billen. Handjes op de tenen en draaien in het rond. Handjes omhoog, handjes omlaag. Stampen met die voeten en spring, spring, spring. Zijn jullie nog niet moe? Mag ik aan jullie voorstellen, de gekste pinguïn van onze planeet Aarde? Hier is hij, de enige echte Schiffie. Gaan jullie meedoen? Ja, ja, daar komt hij weer. Nu de handjes in de lucht en schudden met die billen. Handjes op de tenen en draaien in het rond. Handjes omhoog, handjes omlaag. En stampen met die voeten en spring, spring, spring. Nu handjes in de lucht en schudden met die billen. Handjes op de tenen en draaien in het rond. Handjes omhoog, handjes omlaag. Stampen met die voeten en spring, spring, spring. Nu de handjes in de lucht en schudden met die billen. Handjes op de tenen en draaien in het rond. Handjes omhoog, handjes omlaag. Stampen met die voeten en spring, spring, spring. Nu handjes in de lucht en schudden met die billen. Handjes op de tenen en draaien in het rond. Handjes omhoog, handjes omlaag.